Lief Jokessen en Lief Jokessen. Welkom bij het matinee muzikaal. We zien er weer, er is weer een jaar overheen gegaan. Wat fijn om te zien dat we toch voor ons doen zeker toch weer een flink volle zaal hebben. Maar bovenal wil ik ook allemaal welkom heten. Lief Jokessen, Lief Jokessen, Lief Kuikens, Lief Goed, Klein, toes op de bank via de livestream of hey in de zaal. Van harte welkom en fijn dat je er ziet. Dankjewel. Ook fijn dat ik weer ondersteund werd door een hoofdkapel met die tata. Dat klinkt dan toch altijd wat wichtiger als ik wat zeg. Suze, hoe heet dat dus? Lid van de PNP, het viel betekent voor ons vereniging en heel is natuurlijk veel te jong verloren. Falco, bij deze willen we van iedereen en van ook Joke's toekomst zeggen, we denken aan dich, we denken aan je familie en iedereen die Falco leven had en heeft. En gewoon. Maar vandaag staat u indruk toch in het teken van de lach. En door denk ik dat we door bij weer moeten gaan. Want we stonden hier, dames en heren, we stonden hier met meer dan 80 man op de buurt. En dat is alleen nog maar de jeugd. Hè. Er komen nog alle commissies erbij. We hebben de technische commissie die heeft dit jaar onze wagen afgemaakt. We gaan in de optocht op Vasteloven woondag met een gloednieuwe wagen. Daar hebben ze hard voor gewerkt. Dus dames en heren, de technische commissie. En zo doen alle commissies hard hun werk binnen en buiten Joke's toekomst. Om te zorgen dat wij hier zo staan. Want dat kunnen we niet alleen. En dat doen we door middel van de commissies, maar dat hebben we ook door steun van verschillende organisaties. Zoals Vrienden van Joke's Toekomst. En zij hebben er dit keer voor gezorgd, ik weet niet of je het ziet, maar we stonden hier allemaal met gloednieuwe mutsen, die ook aardig huurlijk waren. En dat kan allemaal alleen maar via Vrienden van Joke's Toekomst. Die hebben dat dit jaar, hebben die dat ons geschonken. En wij kunnen hier niet zo staan en die lach uitdragen en het doorgeven aan de jeugd, zonder de steun van organisaties wie Vrienden van Joke's Toekomst. Dus dames en heren, hoor maar u alstublieft. Jongens, meisjes, opa's, oma's, papa's, mama's en alles wat ik nog niet genoemd heb. Nu gaan we door naar het spannende gedeelte van vandaag. Want we gaan ook eindelijk laten zien wie het racespan van 2024 van Joke's Toekomst wordt. Maar dat kon ik niet alleen doen, want als ik net wie Vos Joekjes allemaal hints kon geven, dan is de kans goed. En ik geloof je tussendoor een keer de naam ertussen zeg. Dus daar heb ik daar heb ik wat hulp bij. Dat wordt gedaan door Jeroen van der Ham en Frans Pollux. Dat doen we in de vorm van het Holla die Hopsasa. Goed, ziet je er allemaal klaar voor, kindjes? Zullen we Frans Pollux de buurt opholen? Zullen we met z'n allen roepen? Frans, kom naar boven! 1, 2, 3! Frans, kom naar boven! Och, er is er nou, kijk eens door, er is Frans. Ik heb van tegen een echte microfoon.
Jazeker, kijk eens heen, Frans Pollux. Aha. Wat de vingers uit de mond, hè? anders kun je ze niet zingen. Mensen, willen we eerst even oefenen of zeggen we van die kinderen Want het zijn 27 coupletten, dus bij couplet 23 kennen ze het al, denk ik. Ah, dat denk ik ook wel. Zeker. Kom maar hier. In de vies, hè, of kapel, in vies. Of in bes. En dat iedereen mag meedoen en we gaan met de hand van links tot rechts. En tot op het eind blijven we zingen en schrijven. En als de moeilijkheid uitkomt, dan buurt het tof. Of misschien is het al een prinses. Ik weet het niet. Een jaar al geleden laat gij die vlot. Holla die. Toen stond hij prins Sepp en pap schrok zich kapot. Holla die. Ook dit leespan het bloed van een van os, van schip of van pollaks, toen zien we bekort. Holla die hop, sasa. Holla die hop, sasa. Holla die hop, sasa. Holla die. Gewoon opverklappen het goede geheim. Holla die. En dat is het knappe, weet ook dat op rijm. Holla die. Dan zeg ik bijvoorbeeld eerst holla die. En dan hoop ik heel hard, dan komt er de G. Holla die hop, sasa. Holla die hop, sasa. Holla die hop, sasa. Holla die. Ik huur het wel. Toen komt het al rond de geruchten zien door. Holla die. Geen prevel, nou allemaal anderen nog. Holla die. Maar niemand werd zich al met rechtstond al heen. Net niemand sterren en behalve weer. Holla die hop, sasa. Die handjes. Holla die hop, sasa. Holla die hop, sasa. Holla die. Even de focus, het geit hem die dreef. Focus. Goed zo! Dus weg met de ruis, maak de Pino het vee. Holla die. Veel toekomst van joeks en veel jeugdig plezier. Des kassa en kaasje, hé kom eens heen! Holla die hop, sasa. Holla die hop, sasa. Holla die hop, sasa. Holla die. Of lag eerst eens adjudant eind in de spot. Holla die. Dat komt uit de boek van het Jokerscomplot. Holla die. Het werd wie het met zuurte zitten gewis. Het houdt al zijn leven lang flink op de kist. Holla die hop, sasa. Holla die hop, sasa. Holla die hop, sasa. Holla die. Meer even uit je dat ei. Het werd het te tellen, het telding erop. Holla die. En heeft het geteld, dan is al ook geld op. Holla die. Het hangt met het stekje en welke biedt weg. En gastvrouw ontvangen en in het pas. Yeah! Holla die hop, sasa. Holla die hop, sasa. Holla die hop, sasa. Holla die. Dan adjudant 2, dat is een typisch geval. Holla die. Want het staat liever dan het houdt tegen de bal. Holla die. Een dans op de buurt en een dans op het veld. Het vlucht en het groeit en zet alles op stek. Holla die hop, sasa. Holla die hop, sasa. Holla die hop, sasa.
zijn familie en rotsleeën bloot. Hollari, hollari, Dus met Adje 2 zit de toekomst wel goed. hollari, hollari, Een heel lied van Sinas of Cola of Spa. Nog net iets te jong voor het leven, maar ja, ja, ja. hollari, hop, sa, sa. Hollari, hop, sa, sa. Hollari, hop, sa, sa. Hollari, hollari, Spannend! nu komen we dan bij de veren tot slot. Hollari, hollari, Dus maar goed, dat geen alle mooie nu nog stop. Hollari, hollari, want weer buurt de prins of prinses van dit jaar. Ik zal het nog zeggen, maar eerst nog even. Hollari, hop, sa, sa. Hollari, hop, sa, sa. Hollari, hop, sa, sa. Hollari, hollari, De prins hield van zuitige bakjes en thee. Vooral van die brownies met slagroom erbij. Dat is er nog lekker. Hollari, hollari. De prins in het hebben de leer van de log. En wil geen in bunker tot die beste vlog. Hollari, hop, sa, sa. Hollari, hop, sa, sa. Hollari, hop, sa, sa. Hollari, hollari. De naam van de prins van dit jaar is een ding. Hollari, hollari, vooral omdat er nog geschiedenis klinkt. Hollari, hollari, hij springt in de Rubicon, niet in de Maas. Veni, vidi, vici, de prins is de baas. Hollari, hop, sa, sa. Hollari, hop, sa, sa. Hollari, hop, sa, sa. Hollari, hollari. Het triest van de trap op de zaal op de oom. Een veld uit de hemel en geknotenboom. Luikman, Holladi, holladi, ik ken lang meer deuren, het is hol zo wiet. De samers die zien, ach, dan ben ik ze weer kwijt. hollari, hop, sa, sa. Hollari, hop, sa, sa. Hollari, hop, sa, sa. Hollari, hollari. Ik hou het niet meer, ik hou het niet meer. Dit is het moment van de waarheid, joegij. We roepen de namen en gij roept ze mij. Daar is ze, nu roep op zijn minst. Hoera, jongens, toekomst! Hoera, voor de prins! Dankjewel de SP, Tessa en Prins Julius de Ja, dames en heren, daar staan ze. Adjudant Esmee, adjudant Tessa
en Prins Julius I. Nou, dat klinkt wel leuk, of niet? Maar dat is nog niet zoiets. Want nu stond je hier nog als 3 normale vuilnisjes blijven. Maar wie moet toch in een goede mantel gaan hijsen en een scepter geven bij de zweeën en een fijne muts met veren opzetten en dan komt dat helemaal goed. En dan gaan we nu door met de mantels. De mantels die laten echt zien dat het een prins en dat je de handen ziet. Die houden ze warm, deze was zovend. Die laten ze zweten in zo'n bomvolle hongerstal wie vandaag. En die beschermen ze tegen weer en wind. En dan nu dat ze de mantel zullen hebben, gaan we door voor misschien wel het meest herkenbare van alles wat ze bezig krijgen de komende dagen. En dat zien de mutsen. De mutsen, daar moet je ze zelf voor aangeven, moet je ze zelf goed zeker, zelf samenstellen, ontwerpen. En dat is ook passend, want die mutsen zorgen ervoor dat ze herkenbaar zien in een volle zaal, dat ze overal op moeten steken. En dat is natuurlijk natuurlijk om die prachtige weer te steken. Zo gewoon. En dan als laatste, en dan zien ze echt compleet, dat zien ze scepters. Dat is het teken van de macht in dat jeugdlied wat we bij Joodjes hebben in Vlaanderen. Dan mogen ze mij zwaaien, dan mogen ze mij figuurlijk dan op de kist houden. En dan kunnen ze laten zien dat ze echt gaan regeren over ons Joodjes toekomstlied. Nog een keer over dat echt de adjudanten Esmee, Tessa en Prins Julius I. Gesloperd bij je Oetstek, meester in de mijnen, groot schoolslid van Joodjes toekomst, superscanner bij Jumbo Benders, graaf Goltzius van Gaasplein, Wies den Berendonk, keurige keukenprins en bijgevlogen beelden bij Brownies en Downies. Samen met mijn schone adjudanten Esmee en Tessa. Evo bovenal, bij de gratie van Voorzoekjes Junioris ten 11e en zijn wiezenrot van 11, Prins Carnaval van Joodjes Toekomst 2024.
plechtig dan vanaf nu wies als woensdag. Ten eerste, dat wij ontzettend groot zien dat wij ook deze vastelovend voor mogen gaan. En dat wij dit zullen doen met alles wat we in ons hebben. Ten tweede, dan doen we het maar zo. Ten tweede, dat wij dit samen mogen doen met het schitterende gezelschap van ons Jokers Toekomst. Ten derde, dat wij de vastelovens vinden onze Venloze binnenstad gaat wijen. Ten vierde, dat bij Jokers Toekomst vriendschappen voor het leven gemaakt werden. Ten vijfde, dat iedereen deze vastelovens en Venlo's geteken te laat toes mee komen. Dat wij met vastelovens als echte dancing queens door de Venloze straten flaneren. Ten zevende, dat wij bij Jokers Toekomst zowel jongens als meisjes in het racepark kunnen komen. Dat alle Venloze kinderen samen met ons kinderoptocht mogen lopen en kleur geven. Ten negende, dat wij in de grote optocht vanaf onze splinternieuwe wagen nog iedereen confetti roeien. Ten tiende, dat wij op Boerendinsdag samen met de hersamen de wijn vrij gaan maken. En ten elfde, maar bovenal, dat wij de Venloze vastelovend aan alle kinderen door gaan geven. Dankjewel, ceremoniemeester. Maar je ziet nog niet van elkaar. Maar dat duurt er ook bij. Het plaat moet door. Dankjewel. Maar dat duurt er ook bij. Een 3-4-klap. En niet zomaar één, want we zien namelijk weer goed over bij Jokers Toekomst. Dus dat moet dan wel in een echte officiële, storende 3-4-klap zien. En dan vroeg ik ten eerste op de adjudanten SB en Tessa. Ten tweede op onze hoogheid Prins Julius ten eerste. En ten derde op een vastelovend voor zee, de jeugd van Venlo voor mogen gaan, maar bovenal de vastelovend mogen doorgeven. Op bevel van Volksjoekse Senioren ten Elfde brengt goed aan een officiële storende 3-4-klap. Ten eerste op de adjudanten SB en Tessa. Ten tweede op onze hoogheid Prins Julius ten eerste. En ten derde dat wij de vastelovend goed vullen en dat we het allemaal moeten doorgeven met z'n allen. Doorkomen. 1, 2, 3. Dankjewel, ceremoniemeester. En nu, dames en heren, nu hebben we ons dreespan echt geïnstalleerd. En dat betekent maar één ding, dat onze hoeigheid voor de eerste keer zijn zouden toespreken. Leef Jokersen en leef Jokersinnen. Het klinkt super cliché, maar door 6 maanden is het geweldig om dat hier te mogen zeggen. We hebben alles voorbereid, zodat het allemaal praktisch zou worden. We hebben een prachtig logo ontworpen. Ons doel is steeds vastgelopen om het door te geven. En dat doen we niet met z'n drieën, dat doen we niet met iedereen hier op de bühne, maar dat moeten we met z'n allen doen. Want dat is vastgelopen voor ons bereid. Dat de nieuwe generatie het ook meekrijgt. En we hadden dus over de familie, over de voorbereidingen. En een van die voorbereidingen, dat is niet alleen het logo ontwerpen, maar dat ook moeten maken in een medaille.
En dit is keivet, al zeg ik het zelf, dit is keivet geworden dit jaar. En het is alleen maar passend als de eerste mensen die die medaille, die hoesorde, mogen ontvangen, de familie is. Dus ik wil aan onze hoogheid vragen of hij de familie in de hoesorde wil opnemen. Zonder goeie hebben we nog niets gehad. Dames en heren, hier stond ze dan als dreespan, de familie van het dreespan. Die 80.000 kinderen die we hier bij Jokies Toekomst hebben. Dames en heren, wat een pleetje of niet dan? Wat een pleetje of niet dan? Dames en heren, tot slot wil ik ook allemaal bedanken. Ik wil de Hofkapel bedanken voor de schoenen klanken. Want ze zijn ook alweer 2 dagen bezig. Dus dames en heren, de Hofkapel. En als we dit dan hebben, dan pleetje om ik hartstikke gruurt op zien.